En, nou, zet hem op en oppassen. Nou, bedankt. Doeg! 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 Hoi jongens. Hoi, Mieke. Hoi. New lover in town? Hè? New lover in town? Is dat hem? Nee, kom op. Dat is mijn boorman. Die brengt me jullie uit Evendel. Vrolijk van hem, of net? Oh, nou, dat is geen overbodige luxe, maar is ook waar. Nou, wat is het koud, hè? Kom ik er binnen. Kinderslap! Hey, Van der Baan. Wat is dat? De Trans-Siberië Express? Hoezo? Nou ja, je zult er ook net uit, dus kom je zelf van de Riviera. Die taxi ik net. Wat een gammele bak. Mooi goedkeer, 2 euro. Uit de thuis, warm en droog. Ik vind waar voor ijsvrij. Ja, Froost Valet. Koffie! Zo wat vries het nou toch ik weer net? Nee, maar het is de hudde wind die het extra koud maakt, hè? Ja, de gevoelstemperatuur is volgens mij wel min 10. Kijk je waar, jongen. Het viel wel als mijn 100. Oh, kijk eens. Dit is een knoren. Dit is een rofje. Dit is het poeiermelk en het dubbele berenburg. Zelfs. Hé, wat zijn jou? Ik zei koffie. Hier de poeiermelk en het dubbele berenburg voor zelfs. Hij weer de kachel, hè, doen. Waar is Appie? Appie, ik zei. Appie idder nog net. Koffie dan maar? Internet, alle kikkers in de knoren. Die beetje kelder naar het manlid voor de aanwieten. Eerst hier dan gegrut werd, het winters van vroeger. Volle kouder wind. De meesten meen ik volle sterker, hè, destijds. Ja, nu doe je ze net een beetje winter, dat zei je. Nou, dat zeker maar eens even goed onder de noos. Ha, hey, Appie, jongen, ha, Bikkel. Lekker uitsleptink onder de elektrische tekken. Kachel opstoot. Lekker voorverwarme onderbroek on uit zijn nier, maar de taxi in hem brengen laten. Oh, man. Nee, jongen. Ik ben van om jelven zijn nu bij. Ja, eerst even wat inspelen van een noos afbrutsen. Doe me lekker wasken met koud wetter. De hen niet nieuw, de hoen uitletten. Houtkak voor de kachel. Het wiefje nog even lekker aankroept. En doe mijn mooie kuier. Hey, rinnen wij hierin. Oh, jongens. Wat een winterke net. Koffie dan maar? Ja, lekker, joh. Appie, breng nou eens mijn koffie even naar mijn kantoor, want ik had vliegende druk. Vliegende druk, alle kikkers in de knoren. Ik zit altijd maar zo, wat later hier, wat later daar. Ik kom eraan. Lekker. Echte poeiermelk. Daar knappen je van op. Ja, Appie, ik zit er net vaak, Appie, maar nou best een reus zelfs, hè. Nou wist wat een directeur tak komt, ja. Heerlijk. Hey. Onderzoek drugsnetwerk Centrum Leeuwarden. De politie heeft meer mensen gezet op het onderzoek naar het drugsnetwerk in de stad. Vermoed wordt
Vermoed wordt dat één of meerdere personen een klein bedrijf als dekmantel gebruiken om hun drugs te kunnen verhandelen. Wat doost? Nee, gewoon samen wat namen googelen. Ja, wij hadden net zo volle hits, hebelen. De Do is 2 en Studio F. Ja, nou. Een hele soort. Studio F is een omroep waar radio en tv wordt gemaakt. De radiovrouw, microfoon wordt geholpen en soms tegengewerkt door Ebel en Oebelen die voor tv werken. Tegengewerkt? Wat voor omkoos groeit dat? Ja, dat weet ik net. Dat stiet je gewoon. Ja. Appie Pel. Nee, wel nee. Even zien hoeveel hits het die had. Zo. Macho. Wel is ik er niet te afschrikken, hè? Leven, dit is laatst bij mij tijd. Hey, dit zijn de laatste stukjes van de winter. Goed, je hebt inademje. Dan krijg je weerstaan. Dat zou je memmel doen. Ja. Nou, die mem die kan meer vertellen. Ze zal heus wel gelijk, hè? Ik zal aan de slag. Zit een reportage of zo? Ja. Met reportageurine voor voetbaltoernooi. Nee, ga niks voor voetbal doen. Ik vind voetbal belangrijk, hè. Maar hey, ik ga jet niet zo'n volle meersporten in, jong. Ja, ik ben hartstikke sportief. Ja, hè? Wat is er weer die in dan? Nou, leven, er is te vol om op te nemen. Ik die on hutrennen, reetrennen, vierlepen. Zie je wat? Appie had een eigen Wikipedia-site. Appie Pel wie een verneemd sportman in het Friesland van de 60er jaren. Hij wie goed in een soort verschillende sporten en waard in meerdere disciplines Fries kampioen. Hieronder vind je een hele lijst van de belangrijkste titels die de verdiend had. Maar het allerbelangrijkste wie vanzelfs in weest op het Fries kampioenschap. Ja, wat is dat? Ja, weet ik niet. De website die klapt eruit. Ik ben bang dat mijn computer een crash had. Nou, lekker is dat. Hé, Appie! Wie is toen nog vroeger de Sven Kramer of jij de Epke Zonderland? Ben zo wijs in de keuken? Nee. Echt weer? Echt, Appie, ik heb groot respect voor die. En haast al die prijzen niet bewaard. Appie, je wist. Hoi. Sport maar voor u. Gruttere spier, vluggeres voetje, behaardigeres apen. Keertser als Chris. Ja. Wat zul je hem? Nee, wij wonen even uit vinden wat Appie bij de Einhorn had al door de jong weer. Ja. Was toch al voor sporten die je haast? Oh, mijn leven, jongen, dat is te vol om op te nemen. Eens even zien, ik die jongen hutrennen, reetrieden, sterke manwedstrijden, zwemmen, koelsteden, spierwerpen, fietsen. Jawel, maar wat wie nou die ene grote prijs? Die allerbelangrijkste prijs op het Fries kampioenschap. Oh, Hey, dat is mij ik net verteld. dat wie... No. Dat wie het Fries kampioenschap Ja, no. apenkooi. Hey, joh, kampioenschap apenkooi. Nee, Appie, apenkooi, dat ding is sport. Apenkooi, dat is op squallen, man. Ik gymnastiek. Vatten, jongens, apenkooi, dat is de mooiste, de leukste sport die er is. Ja, je moet springen kennen, het rennen kennen, slingeren, je moet strategisch denken kennen. Bij apenkooi moet dat al je kennen. En dat neem je hem dan geen sport. Nee. Ik zal je maar vertellen. Dan kom je met me met je. Nee, 4, maar even buis in de gymnastiekzaal. Dan zal ik hem nog wat beleefd leiden.
Appie Pel, Fries kampioen apengroei. Ja, hoi. Appie, hoi. Mij Eberle. En Oebele, verzels. Ah, Ebele, Oebele. Appie, het is wel wat, maar we komen net. Of letter. We komen wat letter, bedoel ik. Letter. Wat letter? Hoe dat zo? De computer die is steken. De computer. Nou, die kan morgen direct wel maken worden, net. Ik ga je nou alles klaarstaan. Auto is ik heel steken. Auto steken? Ja, heel nog een gruis, maar we eerst meidje letten. Leidt heel naar Lutelkoor. Leidt heel naar Luttelkoor. Maar jij dan bellen toch een taxi? Ja, ach, tuurlijk, wis. Ja, nooit een tocht. Nou, dadelijk dan, Appie. Ja, want aanstaan, hoi. Oebele, bel je dan even een taxi. Zuurtje. Bloed dat ding nou? Ja, weet ik net, van mij maar je wel opschieten. Waarom heeft ik net een echte taxi bellen? Je ziet niet op tijd komt en maar je mooie Mercedes riet of zo. Nee, dat mocht net van der Baan. Het mag dat goedkope barrel wezen. Verzuiniging. Het is altijd niet hetzelfde. Je gaat altijd noord-noord. Je gaat door huis regen, net als ziet. Ach. Wat moet je hem heen? Futje vinden. Pak een geldje bij de stuttel, laat ze nou maar rennen. Goeie heren, blied het je maar binnen. Mooi dat we naar je klanten gaan, heren. We gaan de reis heen, heren. Dus ik het door even van je meerbaan, heren. En we dichtbaan, heren. Goeiedag, heren. Maar eens even zien, we hebben al een uren ontdreven. Het is hartstikke donker. Hij weet echt net wat er is. Hallo. Weet je nou wel wat wij heen willen? En naar de gymsale. En dat is hier dus links over. Links af. En volgens mij komen wij hem hier op plakken. Hier staat. Maar toch dit wel. Nee, ik vertrouw het met terug. Heel. Sophie. Zo stoot je een gymnastiekzeel of zo? Baby, Dan is die kop even houden. Denk dat de wereld om die draait of zo? Ik moet even een boodschapje doen, dan ben je me naar de beurt. Wat een zagerije. Wat zou die maar voortbrengen? Ik heb geen idee, hij had de kofferbak op slot niet. Huh? Wat is dat? Hé, maar dat ben drugs, joh. Dat is cocaïne. Dan zitten we nou in de auto van een drugsdealer. Wat maken we nou?
Zo, ik vond het zo vreemd dat die boeten door jongens hier bestieren. Maar het kreeg een inbreker wezen. Zo, en toen had ik je bellen, want zo, ik had er dezelfde wijs net in. Ja, daar ben wij van al. Zeg ik jocht even aan? Nee. Wacht je nou even. Stel dat er nog inbrekers binnen. Dan is je straks in de kaart en dan binnen wij ze kwijt. Ja. Binnen er ik inbraaksporen? Ik geloof al dat alles er nog staat. Maar het staat al hier vol in de zeel. Het liep het wel apenkooi. Zo heb ik het juist de net achterlaten. Wat is nu voor? Maar eens even zien. Meneer, zo'n jongens nou eindelijk snijden gymnastiekzeel brengen willen? Alsjeblieft. Hé, hasses man. Wat is dit? Hou me holen. Waar ben je? Wat doe je weer? Apenkooi, apenkooi. Een dief? Een inbreker? Nee, ik ben... Nee, Apie. Hou. Zal ik het jocht even onderaan? Ja, doe het maar even. Ik ga niet hier. Wat is dit? Drugs? Cocaïne? Nou, daar ligt het wel op. Maar dit is eerst de volle voor een mollenlenner. En de lijn nog volle meer. Daar praten we zelfs zo min. Hij is dit stief van de cocaïne. Nee, dat is net saai. Ik ben... Een drugsdealer, een handelaar. Een drugsbaron. Dit zou wel eens de grote drugsbaas wijzen kennen. Die wij al tegen een ziekje. Maar nou niet meer. Kom maar eens even aan. En jullie mij in de hand boeien, door de hand maar eens eenmaal dragen. Zo, en dan mij kom je al, naar het bureau. Wat voor straffen krijg je zo met drugsbaron? Oh, 10, 20 jezelf zeker. Ja, maar ik... Nou, fitje. Wegwezen. Ja, maar hoe wij net het betalen? Ja, ik ben het verder, ja. Het is chauffeur, dit voel ik in jouw auto. Zeg dat hier maar even aan of jongen? Politie, help me, haal op! Ja, dit is. Hey, hier is een drugshandel, hier! Ja, wel blind er nog hier. Beet worden deze. Pak hem maar, ja! Sta die hand op die mirror. Ja, kleef! Sta die oren omhoog, erbij. Zo, ga maar, ik kom er al. Ten eerste. Appie? Wat doe je hier? Ja, dat weet ik net. Ken je hem? Ja, wees, dat is Appie. Ja, Appie zet de allerbeste koffie van de hele wereld. Maar haast op boeien om, Appie. Waarom haast op boeien om? Dat weet ik net. Die Appie van hem, dat is een drugscrimineel. Dat is een handelaar. Politie mag je ook even Appie sissen wat je wil, maar het is geen drugscrimineel en geen drugshandelaar. Dat is een drugshandelaar. Oh ja, en wat doet hij hier dan in een gamesale? Met al die poeier. Ja, die poeier, dat wil je magnesiumpoeier. Dat broek Epke Zonderland, hè? Maar dit is dus een echte poeier, hè? Ja, cocaïne dus, hè? Hebben we gevonden in de kofferbak van de taxi van die chauffeur daar. Ja, ik kan het al wel even uitlezen, hè? Zal wij dat even op het bureau doen? Ja, lekker warm, ik. Ga je wel een lekker bakje koffie? Ja, of... Poeiermalken. Ja. En dan mij kom er ook.